wil vandaag stilstaan. Riba sperando dia per dia. Dagelijkse hoop. Qual é o motivo de vida? Wat is het de reden van het leven? Se nós não tem nada para viver. Als wij niks hebben om voor te leven. Qual é o motivo de vida? Wat is het de reden van leven? Se nós não tem nada para guardar no Evangelho. Als we nergens op hopen. Qual é o motivo de vida? Wat is het de reden van het Se leven? nós não tem nada para mirar nos dias. Als we niks hebben om naar op te kijken. Qual é o motivo de vida? Wat is het de reden van het leven? Se nós não tem nenhum desejo. Als we geen enkele wensen hebben. Quem não quer esperar? Wie zal er blijven hopen? Viva lo que ya está mirando su dilante. Op datgene wat ze al voor zich zien. 25 de pensamos. 25 zien wij. Pero si lo que no está angelado, Maar zolang datgene wat we wensen está algo que nos no está mirando ainda, nog niet in zicht is, nós estamos arriba de com paciência. blijven wij geduldig wachten. Uma esperança tem que ver com guarda arriba algo. Hoop heeft te maken met wachten op iets. Algo que tem que vai suceder ainda. Iets wat nog moet gebeuren. Guarda arriba algo. Wachten op iets Pero como não sabe como é coisa que tem que vai tomar lugar. waarvan je nog niet weet hoe het gaat gebeuren. Contrário for de esperança, Het tegendeel tot hoop fé está ponendo-nos por confiar. zorgt het geloof ervoor dat wij kunnen vertrouwen. Fé está ponendo-nos por querer com é coisa lo suceder. Geloof zorgt ervoor dat wij geloven dat het gaat gebeuren. Que na nossa esperança está aí para nós, que nós não sabe como é coisa vai suceder. Dus onze hoop zorgt ervoor dat wij niet weten hoe het gaat gebeuren. Pero nos fé está ponendo-nos confiar, viva é coisa que nós não sabe como é que vai suceder. Maar ons geloof laat ons geloven op datgene waarvan we nog niet weten hoe het gaat gebeuren. Se nós observarmos que a fé e esperança caminham junto, En als we goed kijken zien we dat geloof en hoop samen gaan. de esse banda nós está guarda Aan de ene kant wachten wij e de outro banda nós está querendo, nós está confiar. en aan de andere kant geloven wij, vertrouwen wij. Confiar em lo que nós está guardando, imagina. We vertrouwen op datgene waar we op wachten. Pelo quanto nós está esperando, imagina. Voor datgene waar we op hopen. Esperando dia para dia. Dagelijks hopend. Nós percebemos que vida por cada dia nós vamos esperar riba algo. We moeten het leven leiden waarop wij dagelijks hopen op iets. Significação de vida está conosco que mira algo. De betekenis van het leven is dat wij iets willen zien. Nós está viva para algo. We leven voor iets. É texto da Bíblia. De tekst zegt, Se gente está mira lo que ele espera, als iemand al ziet datgene waar hij op hoopt, esse não dá esperança mais. dan is dat geen hoop meer. Esse versículo aqui para nós está compreendimento Deze Bijbeltekst brengt ons bij een begrip para nós poder tranquilo. dat wij rustig moeten blijven. Tranquilo nessa situação mientras tanto nós está guardando. Rustig in onze situatie terwijl wij wachten. Tranquilo apesar de nós não por mirar ele guarda nos dilante. Rustig, ondanks dat wij niet kunnen zien wat voor ons ligt. Apesar de nós não sabe como que vai suceder. Ondanks dat wij niet weten hoe het gaat gebeuren. Pero todo nos porta tranquilo. Maar toch kunnen wij rustig zijn. Aqui na mirar of não por mirar ele guarda nos dilante. Waar staat dat wij niet kunnen zien daar wat we nog voor ons hebben. Estamos conosco, nós não temos ideia riba como lo vai estar. Dit laat ons zien dat wij geen idee hebben hoe het zal zijn. Logo conosco que vai suceder. Omdat wij willen dat het gebeurt. Pero nós não sabemos como tem que suceder. En wij weten niet hoe het moet gaan gebeuren. Nossa esperança, Zal onze hoop, nosso guardamento, ons wachten, tem que ir para nós com dimensão mais alta. ons moeten brengen naar een hogere dimensie. Que é para nós mesmos não está conhecido, que não está imaginado, botem com guarda algo. Dus voor onszelf is het nog niet bekend. En je stel je eens voor dat je dan moet wachten op iets. Botem com guarda algo, como não sabe como ele tem que vai suceder. Je wacht op iets waarvan je nog niet weet hoe het gaat gebeuren. Algo como não está mirando dilante. Iets wat je nog niet voor je ziet. Pero tu todo, bota para embora, botem com
Ik heb het over een dimensie van zekerheid. É seguridade que é cos losos de. De zekerheid dat datgene gaat gebeuren. Se nós também pensei parte também que também lá ajuda nós para nós compreender. Er zijn zoveel dingen en een stuk in de Bijbel zien die ons gaan helpen om dit te begrijpen. Também pensei Het is mijn wens vandaag para poder algo de movida como da Bíblia. dat je iets in je leven hebt waar je voor leeft. Para poder algo de movida como da guarda de Dat je iets in je leven hebt waar je op wacht. para poder desejo de meu coração. Dat je een verlangen in je hart hebt. Mas essa é parte de vida. Want dat is een deel van het leven. Essa é a mostrada de verdade. Nós estamos vivendo. Dat laat zien dat we echt in het leven zijn. Mas se não tem nada como da esperando, Want als je niks hebt om op te wachten, a como diz, ralando você. dan haal je alleen maar adem. Pero Deus quer para nós ter desejo. Maar God wil dat wij wensen Deus hebben. quer para nós ter anhelo. God wil dat wij verlangens hebben. Deus quer ter algo que nós guardar riba de. God wil dat er iets is waar we op wachten. Não tá importa como ele vai se suceder. Het maakt niet uit hoe het gaat Mas gebeuren. como ele se suceder não tem nós, mas Want hoe het zal gebeuren ligt niet in ons pero handen. importante tá nós sabe como nós poder é sumar, se sabe como nós se suceder. Maar belangrijk is dat wanneer wij dit leggen in de handen van degene die wel weet hoe het gaat gebeuren, Até nós poder segurar o nosso suceder. dat wij dan ook de zekerheid hebben dat het gaat gebeuren. O fé por riba nós na caminha que nós sabe que coisa lo passa. Dat geloof ons zal brengen op die plek waar wij weten dat het gaat gebeuren. Para nós compreender que a palavra da diz a nós e ajuda nós para nós chegar na dimensão alto é. Zodat we kunnen begrijpen wat het woord ons wil laten zien en zodat we kunnen komen tot die hogere Mas dimensie. o Deus não quer para nós viva para viva. Want God wil niet dat wij leven om te leven. Nós precisamos de motivo que nós está viva. We moeten een reden hebben om te leven. Nós precisamos que coisa. We moeten iets verlangen. Ah, porque coisa é. Wil je iets, heb je iets nodig? Tem algo de movida que você está esperando, riba de. Heb je iets in je leven waar je op wacht? Tem de medo de esperar. Er zijn mensen die bang zijn om te wachten. Tem de medo de anhelar. Er zijn mensen die bang zijn om te verlangen. Medo de desejar. Bang zijn om te wensen. Mas eu imaginar e vai desejar, que coisa que me desejar, não sou só de. Want stel je eens voor dat ik iets ga verlangen en datgene gebeurt niet. Esse engaio de mais grande. Dat is de grootste leugen. Mas no momento que você vai desejar, Want wanneer jij gaat verlangen, no momento que você está guardando, wanneer je gaat wachten agora é momento de algo que você quer, algo não sou só de. en je gelooft het, dan gaat er iets Se gebeuren. você não está guardando, não vai nada. Als je nergens op wacht, Agora não tem nada para morrer. dan zul je ook niks krijgen. Mas tem algo que você está guardando, riba de. Je moet iets hebben waar je op wacht. Agora morrer. En als je dat krijgt, Ora por receber. als je dat ontvangt, Você cuida Deus. dan weet je dat dat God is. Você fala do nada desejo de meu coração. Dan weet je dat God jou je hart was. Você pode estar guarda. Want je was er op Pode het estar espera. Want je was er op het Pode estar confia. Want je was er op het Para querer. Je hebt het E geloofd. Deus quer ir para subir na dimensão alto. En God wil zijn kinderen brengen tot een hogere dimensie. Caminha para o pai tribe. Daar waar je gaat durven. Tribe na querer. Waar je gaat durven geloven. Tribe na confia. Waar je gaat durven vertrouwen. Tribe na guarda. En durven wachten. Tribe na querer tranquilo. Durven rustig. Ora por receber. Totdat je het Pelo ontvangt. qual o Deus tem para. Datgene wat God voor Fica jou heeft. estava bem. Ik wil je vandaag O zeggen Deus tem coisas não preparar para nós guerreiro. dat God dingen voor ons heeft Pero se voorbereid. você não guarda, não vai nada. Maar als je nergens op Se wacht. você não confia, não vai nada. Als je nergens op Se você vertrouwt. não desejar nada, Als je niks wenst. então não tem nada para. Dan is er niks voor jou. Deus quer assim algo algo. God wil vandaag iets doen. Maneira é assim, Maria. Net zoals hij dit voor Maria heeft Lá gedaan. vamos numa lista a história de Maria, que como diz uma história. Laten we niet zomaar gaan lezen naar het verhaal van Maria. Lá nós vamos compreender profundamente o que passa com Maria. Maar laten we echt diep gaan begrijpen wat er gebeurde met Lá Maria. nós vamos compreender profundamente o que Maria a experienciar. Laten we diep gaan begrijpen wat Maria heeft Mas ervaren. pelo qual Deus hace para Maria. Want datgene wat God voor Maria heeft gedaan, Deus por hace Paulo. kan hij ook voor jou doen. E Deus por hace Paulo. En dat kan hij ook voor mij doen. Mas nós vamos ver a atitude que Maria tinha. Maar laten we kijken naar de houding die Maria had. Maria apunta em algo.
vers 1. E ela diz a Maria, o que o Senhor tem preparado para Maria? En vertelde tegen Maria wat de Heer voor haar had voorbereid. Maria perguntou, como está aquilo por suceder? En Maria vroeg aan hem, hoe kan dit nou gebeuren? Passou que um virgem. Want ik ben nog maagd. Se nós vamos a situação com Maria estava tocando dele, Als we kijken naar de situatie waar Maria zich in bevond, é situação de estar virgem, de situatie van het maagd zijn, está uma situação que ora Maria atende, no qual também passa com dia Maria não pode identificar seu mesmo exact. dat was een situatie waar toen ze hoorden wat er met haar ging gebeuren, dat ze zich hierin niet kon bevinden. Que era para Maria, no qual é anda estava a papia, não estava a quadra com sua situação. Dus datgene wat de engel tegen haar zei, klopte niet met haar huidige situatie. No qual é anda estava a dizer, estava a algo impossível. Wat de engel tegen haar zei, was voor haar op dat moment onmogelijk. Algo é momento em nosso nível de compreendimento e sua lógica não está quadra. Iets wat voor haar niveau van begrip niet logisch was en niet klopte. Algo que está contrário e forte sua experiência. Iets wat het tegenovergestelde was van haar ervaring. Para Maria é assunto que estava algo que não está match com o nível humano. Voor Maria was dit iets wat niet klopte met het menselijke niveau. Como está aqui por suceder? Hoe kan dit nou gebeuren? Como aqui quando virgem possa ir na estado? Hoe kan ik die nog maagd ben zwanger raken? Nós imaginamos a situação com Maria, a rainha de Tengena, em momento este. Stel je eens voor de situatie waar Maria zich in bevond op dat moment. Estava mostrando a Maria De engel laat dit aan Maria zien. como algo vai suceder Dat iets gaat gebeuren de outra dimensão. in een andere dimensie. Espírito Santo vai arriba. De Heilige Geest zal over u komen. O cambio toma lugar de uma vida. Er zal een verandering gebeuren in jouw leven. O cambio toma lugar de uma situação. Er zal een verandering plaatsvinden in jouw situatie. De a dimensão natural In de natuurlijke dimensie. para a dimensão espiritual. Over op de geestelijke Para dimensie. sobra para Deus, Want voor God nada é impossível. is niks onmogelijk. No mais de nosso nível natural, In onze natuurlijke niveau e nada é impossível. is het onmogelijk. De nosso nível natural, Op onze menselijke niveau é estranho para nós poupar arriba algo que nós não sabemos colher suceder. is het voor ons raar om te wachten op iets waarvan we niet eens weten of het gaat gebeuren. Como suceder? Of hoe het gaat gebeuren. Que é coisa que atua todo o nosso sistema. Dus daardoor raken we ook in de war. Passou para nós é uma coisa impossível. Want voor ons is het iets onmogelijk. Para nós é uma coisa que nós não explica. Voor ons is het iets wat we niet kunnen uitleggen. Para nós é uma coisa que não está quadra com o nosso sistema. Het is iets wat niet klopt met onze manier van denken. Pero a nós temos que compreender algo. Maar we moeten vandaag iets begrijpen. Mira papiando de dimensão outro. Ik heb het over een andere dimensie. Dimensão que ainda sim é possível. Een dimensie waar het wel mogelijk is. Dimensão que está tapada do Espírito de Deus. Een dimensie die bedekt is door de geest van God. Que agora cobrir o poder de Altíssimo. Een dimensie die bedekt is met de kracht van de Almachtige. Dimensão desconhecida para nós. Een dimensie die voor ons onbekend is. Dimensão sobrenatural. Een